Deze week in de stelling van de week: de ferry van de Westerschelde is leuker en handiger dan de tunnel. Oh, dat is een leuke vraag. Als klein kind ging ik vaak met de grote ferry waar de auto nog op kwam. Waren we uren onderweg vanuit Amsterdam. Dan vond ik het altijd wel een heel avontuur met de auto, de grote boot op. En dan waren we er bijna als we in Breskens aankwamen. Maar inmiddels vind ik het toch wel heel lekker om met de kleine ferry met de trein te komen. Dan zijn mijn ouders er vaak al een tijdje en dan kom ik voor een paar dagen met de trein. Dus nee, ik vind de ferry erg leuk. Leuker dan de tunnel. Nou, en ik heb geen rijbewijs, dus voor mij is de tunnel sowieso niet zo handig. Dus vandaar. Nou, dit is voor ons de overtocht. Dat gaat het snelste. Ja, dat denk ik ook. Ik denk dat het leuker is, zo. Maar handiger weet ik niet, maar het is wel mooier, de ferry, als ik eerlijk ben. Dan kijk je om je heen, je ziet de boten varen en de visboten zie je gaan. Dat vind ik persoonlijk heel mooi. Dat zie je in de tunnel natuurlijk niet. Nee. Dat is zeker weten zo. Lekker de ruimte op de ferry. En je bent snel aan de overkant. De ruimte, het licht, heerlijk. En dan de sluis fietsen we gewoon. En dan vanavond weer terug. En dan gaan we weer naar ons appartement in Dishoek. Heerlijk. Doen we voor de derde keer van het jaar. Ja, dat denk ik. Het is leuk. Ja. Dat geloof ik vast. Want met de ferry zie je veel meer. De tunnel zit onder de grond. En met de fiets en te voet is het echt enorm handig. Ja, dat is waar. Nee, volledig akkoord. Zeker als je met de fiets bent, dan zie je iets. Tunnel ben ik nog nooit door geweest. Geen idee hoe dat eruit ziet. Kan je met de fiets door de tunnel dan? Weet ik eigenlijk niet. Achter op de auto, hè? Ja! Nou, dat was me het reisje wel. De ferry van Breskens naar Vlissingen is leuk. Aan boord, lekker de wind door je haar. En de stelling van de week werd goed ontvangen. Het is leuker en handiger dan de tunnel. Tot volgende week. Alsjeblieft, en dan ga ik over een kwartier.